ziet er best droevig uit. Wat is er? Nou, is niet jouw probleem, toch? Ik ga niet met de zuiplap praten. Doe even normaal, jij. Sorry, mama. Ik bedoel, sorry. Ik zal me even voorstellen. Ik ben Natasja. Nou, ik ben Henk. Ja. Ga nou eens zitten. Oh. Wat is er met jou aan de hand? Ik weet het niet, Natasja. Maar ik voel me zo rot van binnen. Vervelend. Heb je wel zin in deze date? Nee, ik ben eigenlijk verplicht om dit te doen. Door wie? Van Loes. Dat is een vriendin van mij. Die ken ik al sinds de basisschool. Waarom moet je een vriendin hebben? Zodat ze me op het rechte pad kan houden. Dat ik niet zoveel aan het drank ga en zo. Kan zij dat niet doen? Hoe bedoel je? Soms staat de ware liefde recht voor je neus, zonder dat je het door hebt. Ja. Je hebt gelijk. Wat is er? Denk je dat Loes de ware voor mij is? Vind jij haar leuk dan? Ja, ik vind haar echt leuk. Ik hielp haar altijd en zij hielp mij. Daar heb je het al. Wat? Waar wacht je nog op? Je hebt gelijk. Waar wacht ik nog op? Ik ga meteen naar haar toe om te vertellen wat ik van haar hou. Goed zo. Oh ja, Natasja, je had gelijk. Soms staat de ware liefde gewoon voor je, zonder dat je het in de gaten hebt. Hey Loes, het spijt me dat ik zo onverwachts het huis binnenkom lopen. Hè? Oh, is niet erg hoor. Maar Loes, ik besefte ineens iets. Ik was met een meisje aan het praten. Oh. En zij zei tegen mij dat de ware liefde soms gewoon recht voor je neus staat. Zonder dat je het door hebt. En zoals jij zei, juist wanneer je denkt dat het nooit gaat gebeuren, staat ze ineens voor je. Waar gaat het heen, Henk? Loes, ik ben verliefd op je. Nee, nou? Ik ben er veel te laat achtergekomen, maar jij was altijd degene die me hielp. Ik ben er veel te laat achtergekomen, maar jij bent de ware. Oh, ik ben ook verliefd op jou, Henk. Al vanaf de basisschool, Loes. Ik was zo blind. Oh, Henk, je hebt toch niet te veel biertjes op? Nee, niet eens. Oh, ja. Doe de kamer eens uit. Van harte gefeliciteerd, ouwe zuipert. Ja, dankjewel. Maar waarom lig je dan hier met allemaal bier en zo? Ze moest ervoor zorgen dat ik van het drankprobleem afkwam, hè? Ja, daar faalt ze nu behoorlijk in. Hoi, lieverd. Henk, kom met je dronken kop nu hierheen. De plicht roept, later. Doei. Wat een vreemde kerel.